Dag, welkom bij Volgens Leren Kijken met Paul Sager nummer 40. Ik was onlangs bij het Kennemerstrand en op de Zuidpier bij IJmuiden in de hoop mooie zeevogels te gaan zien. Het weer was er niet helemaal geslaagd voor, maar het is altijd gaaf daar. En ik denk dat we wel een aantal leuke nieuwe soorten en waarnemingen hebben om te presenteren. Dus laten we snel gaan kijken. Kijk, dit grappige vogeltje dat daar trippelt aan de waterlijn, dat is de drieteenstrandloper. En hier zie je ze zitten op de schelp op het strand. De linker is een juveniel, dat kun je zien aan de grove tekening van het verenkleed. Trouwens de rechter ook, daar zie je nog een heel klein beetje geel aan de borst en onderkant van de kop. En de middelste, dat is een volwassene in winterkleed. Dan worden ze helemaal egaal grijs-wit. Het is een kleine strandloper, ongeveer zo groot als de bondstrandloper uit vlog 37. Ongeveer zo groot als een spreeuw. En kenmerkend zijn de zwarte korte snavel en de zwarte pootjes en dan het overal wit-grijze verenkleed. Hij broedt helemaal in het noorden, de hoogarctische rotsachtige tundra. En in de trektijd dan zakken ze af naar gedeeltelijk West-Europa. Daar overwinteren er ook in Nederland een 10.000, 15.000 paar en de rest trekt door naar Afrika. En deze kun je echt zoeken op 10 meter van de vloedlijn. Dat is eigenlijk de enige plek waar die verblijft. Hier nog een mooie graspieper. Je zou hier op de rots een oeverpieper verwachten, maar de heldere witte randen van de vleugels en de witte oogring en de lichte kleur verraden dat het om een graspieper gaat. Dit is de steenloper, wat groter dan de drieteenstrandloper. Kenmerkend is dat gemêleerde roest, bruin kaneel verenkleed, korte zwarte snavel, iets opgewipt is en de oranje poten. De steenloper broedt ook in Scandinavië en is wel het hele jaar in Nederland aan te treffen. En met name in de winter dan zijn er zo'n 5.000 tot 10.000 exemplaren. En echt aan de kust, het liefst op dijken en dit soort rotsige gebieden. Maar je vindt ze ook wel op het wad, op zandplaten. En ook de witte buik met die zwartige borstband, die is kenmerkend. In de zomer dan zijn ze helder kaneelrood bruin gekleurd. Heel erg mooi. En hier naast de scholexter op de voorgrond nog een prachtige roze grutto in winterkleed. Duidelijk het verschil met de grutto waar te nemen. De wat opgewipte snavel, een duidelijke lichte wenkbrauwstreep. En de zwaar getekende rug, die is bij de grutto vrijwel egaal grijs. En je ziet de bandjes aan de staart. Het is ook een kenmerk. Bij de grutto is het staarteinde zwart. En hij houdt van het zoute milieu en nou, dan komt hij hier aan zijn trekken. Hij komt veel voor bij de pier. Inmiddels zien we deze grote eend zwemmen. Dat is een juveniele eider. Het zou mooi zijn geweest als we een mannetje hadden gezien, maar die zien we hier niet. En de eidereend is een hele grote eend. Hij is echt groter dan de wilde eend en bijna zo groot als een bergeend. En heel kenmerkend voor eidereenden is die bijna gladde driehoekige kop die doorloopt in zijn snavel. Dus geen overgang tussen zijn kop en zijn snavel. De eider is een vogel van de kust en de zee. In Nederland vindt hij het zuidelijkste puntje van zijn verspreidingsgebied en hij broedt bij ons bijna alleen maar op de Waddeneilanden met ruim 3000 paardjes. En je kunt zien dat het een juveniel is door zijn egale bruine verenkleed en zijn bijna ongetekende kop. Met vrouwtjes dat heel erg veel getekender. Mosselen vormen het hoofdbestanddeel van een voedsel. Dat was Vogels leren kijken met Paul Sager 40. En ik denk dat we met een paar erg lieve strandlopers, de 3D-strandloper, de steenloper en een juveniele eidereend, erg leuke dingen hebben gezien. Dus op naar de volgende week. Tot ziens, doeg!